Ik herhaal nog even dat je over een witte onderbroken streep mag rijden om een voertuig links in te halen. En ook over een gele. Zijn een doorlopende en onderbroken streep naast elkaar getrokken, dan mag het ook. Als de onderbroken langs jouw zijde is. Eenmaal ingehaald, moet je dan over de doorlopende streep rijden om je terug naar rechts te begeven. Over een doorlopende witte of gele streep mag je niet rijden om links in te halen. Op een verhoogde inrichting is de maximaal toegelaten snelheid 30 km per uur. Je mag er geen enkel voertuig links inhalen, zelfs geen fiets. Er zijn ook twee verbodsborden die het links inhalen verbieden. Het eerste bord zegt dat het verboden is om een gespan of een voertuig met meer dan twee wielen links in te halen. Een autobestuurder mag dus wel een tweewielige motorfiets links inhalen. Maar de bestuurder van de motorfiets mag geen auto inhalen, want een auto heeft meer dan twee wielen. Het inhaalverbod geldt tot aan het eerstvolgende kruispunt. Of stopt eerder als je dit bord ziet staan. Het tweede verbodsbord zegt dat vrachtauto's of slepen met een MTM van meer dan 3500 kilogram geen gespan of geen voertuigen met meer dan twee wielen mogen inhalen. Een bestuurder van een personenauto mag voorbij dit bord dus wel een vrachtauto inhalen. En ook een autobus mag inhalen, want dat is geen vrachtauto. Bekijken we ook nog even deze combinatie van borden. De eerste combinatie zegt dat 200 meter verder het verboden is een gespan of een voertuig met meer dan twee wielen links in te halen. En dat vanaf nu iedereen maar maximaal 90 km per uur mag rijden. De tweede combinatie zegt dat je 200 meter verder maar 90 km per uur mag rijden. En dat vanaf nu links inhalen verboden is. Stel dat tijdens het examen gevraagd wordt of een bestuurder van een personenauto een vrachtauto links mag inhalen. Dan is het antwoord ja. 200 meter verder mag het niet meer en vrachtauto's mogen vanaf hier al niet meer inhalen. Er zijn ook verkeersregels die zeggen wanneer het verboden is om een gespan, een voertuig met meer dan twee wielen en een tweewielig motorvoertuig in te halen. Dat is zo op overwegen die aangeduid zijn door een van deze borden, behalve als er slagbomen zijn of het maanwitlicht brandt. Ook op kruispunten waar de voorrang van rechts geldt of waar je voorrang moet verlenen, mag je niet links inhalen. En ook niet voor de top van een steile helling of in een bocht wanneer de zichtbaarheid onvoldoende is. Het mag wel als het veilig kan, zonder over de witte doorlopende streep te rijden die de rijrichting scheidt. En in de vorige lessen is al enkele malen gezegd dat inhalen niet mag op of op de rijbaan voor een oversteekplaats voor voetgangers of fietsers. Onder tripleren verstaan we een voertuig inhalen dat zelf al een ander voertuig aan het inhalen is. Op een rijbaan met tweerichtingsverkeer mag je een auto inhalen die een tweewielige bromfiets of motorfiets aan het inhalen is. Je mag echter geen auto inhalen terwijl die een andere auto inhaalt. Op een weg met eenrichtingsverkeer met minstens drie rijstroken in je rijrichting, zoals een eenrichtingsweg met drie rijstroken, of een autosnelweg met drie rijstroken, mag je wel een auto inhalen terwijl die een andere auto inhaalt.